Ja, je bent met kerst naar de kerk toe. Nee, persoonlijk niet. Mijn ouders zijn atheïst. Ik ben agnost. Je bent agnost. Agnost. Ik persoonlijk, als het kon, als ik het mocht, zou ik misschien wel gaan. Misschien wel. Nee. Altijd. Ik zeer zeker. Nee. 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 Ja, tweede kerstdag. Altijd al? Ieder jaar. Nee. Nee. Ook nooit gedaan? Nee. Dat is gekomen wie ze mijn broer de hostie hebben geweigerd in de kerk omdat er homofiel wordt. Ben ik uitgestapt uit de Rooms-Katholieke kerk. Maar is het niet mogelijk dan om te gaan? Nou, ik moet met mijn ouders mee naar mijn oma. Dus dat wordt een beetje lastig. En is het dat u alleen met kerst naar de kerk gaat of gaat u vaker? Wij gingen vaker, maar de laatste dingen, door wat allemaal in de kerk gebeurd is het toch een heel stuk minder, moet ik zeggen, ja. Is de kerk dan nog net zo druk